één keer naar je toe trekken en dan doe je het glas eronder. We hebben onderzocht of jongeren met verstandelijke beperkingen zich ook na een 18e, op het moment dat ze het speciaal onderwijs verlaten, zich nog verder kunnen ontwikkelen. En de belangrijkste conclusies zijn dat deze jongeren zich echt nog kunnen ontwikkelen. Ze kunnen nog een stuk zelfstandiger worden. Ik vind dat mensen zoals wij het heel erg verdienen om de kans te krijgen om zich verder te ontwikkelen. Omdat er zoveel meer in zit dan dat mensen denken. Nou, wat ik wil leren is om voor jezelf te zorgen. Het is belangrijk omdat voor later, dan ga je naar een ander woonhuis toe, dat je alles zelf moet doen later. Het is essentieel dat deze jongeren de kans krijgen om te laten zien wat ze kunnen, hun talenten kunnen ontwikkelen, dat we ze serieus nemen, dat we naar ze luisteren en dat ze recht hebben om een zinvol leven te leiden. Deze jongeren zijn dus op hun 18e echt nog niet uitontwikkeld en ze verdienen een maatschappij die daar oog voor heeft en alles uit hen wil halen. Ik gun het iedereen om verder te leren. En om verder te ontwikkelen.